wou even beginnen maar met Frans Koenraad. Want Frans is bijzonder hoogleraar forensische psychologie. En dan wil ik toch eens even weten, wat doet zo iemand? Wat is, kun je daar iets meer over vertellen? Want dat moeten wij natuurlijk wel even weten als samen zijn. Ik hou me daarin bezig als psycholoog met de rapportage over gedetineerden die verdacht worden van strafbare feiten. Mijn taak is daarbij om een rapport uit te brengen over de persoon van de verdachte. En ja, dat is op basis van een aantal gesprekken in het Pieter Baass Centrum gebeurt dat op basis van 7 weken durende observatie in de ambulante sector is dat op basis van een serie gesprekken ontmoetingen met de betreffende gedetineerden. En in dat verband probeer je zoveel mogelijk gebruik te maken van zoveel mogelijk verschillende bronnen, verschillende methoden van onderzoek. Ik kom wat dat betreft toch nog wel tegen, vrij recent nog, dat een collega van me in een toch vrij complexe zaak weet te volstaan met een 1 uur durend gesprek en op basis daarvan tot een volledige beschrijving van de persoon van de verdachte, waar dan tegelijkertijd nogal wat discussie over ontstaat als de betreffende verdachte toch maar een gedeelte van datgene wat dan lastiggelegd wordt bekend en een ander gedeelte ontkent. Ja, aansluitend bij discussie van zojuist, het fenomeen van de risicoprofielen, dat dringt inderdaad ook sterk door tot de forensische psychiatrie en psychologie. En in dat opzicht is er ook een zekere polarisering in het vakgebied, waarbij toch erg veel, dat zal niet verbazen, erg veel aandacht wordt gericht op juist het ontwikkelen van risicotaxatie-instrumenten en op basis daarvan komen tot een beeld over de persoon van de onderzochte of de persoon van de verdachte. Ja, dat geeft eigenlijk niet veel meer informatie dan te zeggen van nou, deze meneer of mevrouw die behoort tot een risicogroep, maar daarmee is nog niet gezegd dat die op deze persoon ook als een voorspelling van toepassing is. Het geeft eventueel een zekere mate van verwachting met allerlei voorbehoud, maar het is zeker geen predictie-instrument en zo wordt het toch met grote regelmaat in de rechtbank gebruikt. Soms zelfs zonder dat er sprake is geweest van een persoonlijk contact tussen de onderzoeker en de betreffende onderzochte. Ja. Ja, en ik heb begrepen dat er meneer professor Doornleijers is, die vindt dat ieder kind door een psychiater zou moeten worden gezien vanuit het idee van preventie om te voorkomen dat kinderen in het strafrecht terechtkomen. Die zit ook in de VU in Amsterdam, er zitten veel mensen komen van de VU geloof ik, maar dat wil je daar valt. Ja, ik moet zeggen dat dat wel erg ver gaat. Ik kan me voorstellen dat wanneer er sprake is van een nadrukkelijke verdenking in strafrechtelijke zin, dat dan zoiets aan de orde zou kunnen komen, maar op voorhand al daar min of meer van uitgaan lijkt me eigenlijk toch volstrekt daar ook veel te ver te gaan. Ja. En ik zeg over die profiel. Ja, want we gaan naar Katelijn, ja. Nou, het is inderdaad een van de zaken waar ik mij ook vaak zorgen over maak, over dat er juist die profielschetsen van mensen gemaakt worden. Maar ik wil, voordat ik daar nog meer over zeg, ook iets zeggen dat er vaak juist ook wel voorzichtig geprobeerd wordt mee om te gaan. Als ik een voorbeeld mag geven over hier in Amsterdam, waar bijvoorbeeld veel scootertjes gestolen worden door veel Marokkaanse jongeren. Ik wil niet zeggen allemaal, maar wel vaak. Wat doet de politie in Amsterdam? Die heeft maar een beperkte hoeveelheid capaciteit natuurlijk. Je kan dus denken, ik ga alleen die type jongetjes dan ook even kijken of die scooter wel van hun is. Maar je weet ook dat je dan discriminerend bezig bent. Dus ik vind dat het ook wel gezegd mag worden dat bijvoorbeeld de politie hier in Amsterdam serieus gewoon om de 10 mensen dan aanhoudt. Dus ook gewoon zakenlui of wat dan ook, om inderdaad te checken of die scooter ook van hun is. Ik vind dat het belangrijk is bij dit debat, waarbij ik een hoop kritiek heb op hoe die antidiscriminatiewetgeving tot stand is. En ik vind, en dat is ook in mijn, zo heb ik me ook in het Europees Parlement
opgesteld, is ik vind dat de huidige antidiscriminatiewetgeving vaak verkeerd. Maar het is ook wel goed om te weten dat er ook veel politiediensten zijn die wel degelijk zich bewust zijn ook van deze ontwrichtende werking soms van die wetten. En wel degelijk dus ook hun beste voor doen. En dus capaciteit aanboren zeg maar, om te proberen zo discriminatieloos te checken. Wat ik vind inderdaad bij die terreurwetgeving, want we hebben het nu heel veel over terreurwetgeving, terwijl bij de gescande mensen natuurlijk een hele hoop andere zaken. Even interveneren. Ja. Mijn vraag was even, dat vond ik zelf zo interessant, want naar de rol van Europa, hè, dat moeten we allemaal stemmen, dus dat is een heel gedoe. Ik vind het zelf ook wel lastig hoor. Maar het Europa van de burger, dat was het, hè? Dus na die Tweede Wereldoorlog, het Europa van de burger, die koonstam, ook een koonstam, moet je even opletten, Max koonstam. Een koonstam in het college beschermd persoonsgegevens, maar dat was ook vast familie, koonstam. Maar die koonstam Max, die was een goede en toen dacht, weet je wat, het Europa van de burger. En dat is een heel idealistisch concept, hè? Vrij personen, vrij verkeer.